plan voor de zomervakantie en ik ga deze keer over de zomervakantie. Durf je het ik? Ben ik dit hier ta om zomervakantie? Ja, heel erg. Heel erg, ja, ik ken volle season, maar ik heb er zin in. Ik ben hier in Waarden bij het Tour. Ik zit hier nou maar in Melle en Dogi is op vakantie naar Frankrijk. Ik ga naar Limburg. Limburg. Texel. Ik ga in 4 dagen naar Texel. Ik naar Texel. Ja. Ik ga naar Zuid-Frankrijk. Nou, ik wil gewoon een beetje in Friesland, Italië. Dat weet ik nog net, maar ga ik wel op vakantie. Weet ik nog net, want wij niet op een boerderij, dus ik ken het net al niet. Ik zit dit hier ik op vakantie. Nee, Hvar. Ik weet net hoe je het uitspreekt. H-V-A-R, Kroatië. En naar Kos. Lekker los op Kos. Ik ga naar een park, zeg maar een huisjespark of een camping. Nee, een huisjespark. Mijn opa en oma, die hebben daar een huisje. Dan komen we maar in camper, wij in camper. En we kunnen maar tenten vinden. We hebben tenties, dus Hart en Mem die in de camper sliepen. En ik en mijn zus die in de tent. Bij zomervakantie het zelfs ik kamperen, dus nu probeer je deze tent op te zetten. En dat gaat net lukken. I'm on an island, even when you're close. Hij is hier al haast. Waar heeft nou het allermeest zin in deze vakantie? Nou, de pret. En het sliepen. Het sliepen. Ja. We hebben altijd in de zomervakantie een dag met ons mem. Ik 4 dagen naar je ponykamp. Ponykamp. Ja. En dan mogen we alles bepalen wat we gaan doen. Dan gaan we daar zwemmen, shoppen en wat nog meer. Ja, allemaal leuke dingen. Surfen. Dus bijvoorbeeld naar Jumpstyle of naar het zwembad of zo. Zomervakantie, strand, cocktails zien aan, lekker warm. Maar, hey, pas op, kerst ik verbranden. En dat is net zo fijn. En deze vrouw lijkt je niet hoe ze dat voorkomen kerst. Oké, ik zit hier nu in het MCL en ik ben together met Joline Zuidema, dermatoloog. En wat is een dermatoloog precies? Ja, een dermatoloog is eigenlijk een dokter die zich gespecialiseerd heeft in huidziekten. Nou, een van de huidziekten die we veel zien tegenwoordig, dat is huidkanker. En dat wordt veroorzaakt door de zon. Wat zijn nou de beste tips voor kinderen als ze de zon gaan? Goed insmeren met zonnebrandcrème. Vaak genoeg insmeren met zonnebrandcrème. Genoeg zonnebrandcrème smeren, dus niet te weinig. Niet op de heetste momenten van de dag in de volle zon, tussen 12 en 3. En beschermende kleding, een hoed of een pet, dat is ook een verstandig idee. De laatste plooipraat van dit seizoen. Maar we hebben prachtige dingen hier. Zoals dit. Nog 100 meter. Hoe heet dit spokken ik weer? Ik weet het echt niet meer. Ik ging een keer een geocache verstopt en Jaden hebt die voet. Nou, hey. Lekker bezig, Jaden. Maar je zit hem als je 4 in een caravan. Is dat net heel Krap. Nou, mijn vader en moeder slapen gewoon op het normale bed. Nee, de zithoek. Dan kan je de tafel inklappen. En dan kan je de matrassen opleggen en dan heb je ook gewoon een bed. En Italië is wel bekend om het lekkere eten. Ja, pizza. Zeker. En pasta. Dat is wel lekker, vind ik. En wat is nou die favoriete gerecht om te eten op vakantie? Pannenkoeken. Oh, maar dat is heel Nederlands. Ja, maar dat is wel lekker. Ja. Maar vaak dan eten we croissants en zo. En dan kunnen wij die zelf opellen. Bonjour, je m'appelle ISO. En dan ça va, dat betekent hoe gaat het. En dan als dan ça va bien zo is die oren, ja dan gaat het goed. En ik slaap dan vaak tussen mijn vader en moeder in. Oké. Want ja, mijn zussen die moeten vaak weer op de bank en dat is stom. En dan was het vreselijk bijvoorbeeld hoe volle croissantjes als het wordt. Dan zo is het 4
croissant bijvoorbeeld. Wat luidt lekkerder? Tussen een huid en mem of op de bank? Nee, op de bank. Echt? Ja. Oké. Want je ligt op een heel dun matrasje waar tussen vader en moeder in en dat is niet heel lekker. Oké. Niet heel fijn. Think it's pretty plain and simple. We gave it all we could. Blijf. Misschien ik hem toch beter even vastzetten kan, mooi. Haringen. It's time I wave goodbye from the Tentje is klaar. Ik vind hem mooi. Nou, geef ik maar even naar binnen. Oh, wel wat donker. Ik zit nu in de tent. Hij is wel wat donker. Maar gelukkig heb ik hier een lachje. Die het net doet. En dit is al een Shen. If you believe in yourself, you can do anything. Dit weer het dan voor deze week. Wie dat te liken, te abonneren en is een vlas bril te volgen. En dan zie ik je de volgende keer weer. Doei! Nou, alweer een goede zomervakantie. Precies, wie weet het zijn. Ja. Wat een hel! Volgens mij is het niet heel gezichtig toen door de make-up.